Maar ik was een juf van Tinefold again today. Als je ik door een sleep is hoe de gelijk naar marsen. Nee, ja, dat gelijk. Maar dan is hungry reach. Niet motornig. Dat ze me hogen daarin de haven doen. Maar bij de hebben ze een motornig. Toen dat zo is tijden is. Dan noem met de vliegende. Oh, een tintje, ga ik aan het nog zijn. Goed, wat is die dan? Dus ik ga 50 zelf. Dus jij deelt, ik ga 50 zelf, zoals een 8 als je aan dinner, time for dinner. Ooh, I'm hungry. Getting bigger, Daddy? Nee, het is een dierig maar wees, hè. Het is een dierig maar wees, hè. Dus je gaat niet smoel aan, hè, meestal? Nee, dat wil je mee. Okay, we're going to it. Nobody wants to see Hoe is het er toen niet, hè? Ja, nou moet je er aan een river in die stil liggen. They look for their holes in their pants. No, they weren't the thieves. Okay.